Hallo, goedemorgen. Hallo. Het is maandag en het is weer super lekker weer. Dus daar gaan we even lekker van genieten. Nee, want ik moet gewoon aan het werk hoor. Maar tussendoor zal ik dat wel proberen. En het is maandag, dus ik ga weer een goede, nieuwe, frisse start maken met een heel goed en gezond ontbijtje. En daar komt ie, een shake. Trouwens precies een week verder en we hebben nu de platen binnen voor de keuken. Dus hier komt de rand, zoals ik al eerder had verteld. En Bart is begonnen met een paar stopcontacten loshalen, maar die moeten naar boven worden geplaatst. Dus ja, dat wordt gedoe, denk ik. In ieder geval zijn we nu een week verder met dat hij daaraan begon. En dat is nog steeds zo. Dus ja, bij deze leg ik even vast wanneer dit is. En dan zullen we wel zien wanneer de actie gaat ondernomen worden. In ieder geval, ik ben vandaag dus een beetje aan het editen. Oh ja, waarom ik trouwens niet ging sporten vanochtend? Omdat ik dat even morgen doe. Ik vanavond ook al yoga heb. En ik vond het de laatste tijd een beetje veel worden allemaal op de maandag. Zo ochtends sporten en 's avonds weer. En dan overdag nog heel veel fietsen. Dus ik dacht, ik ga die training even verplaatsen naar de dinsdag. Dus die doe ik morgenochtend lekker. En ik ga nu even een iets lekkers maken. Dit is een soort overnight havermout. Maar hij is niet de hele nacht in de koelkast geweest. Gewoon net een paar uurtjes. Dit had ik over van de shake van net. Heb ik nog wat extra havermout erheen gedaan. Dat hij wat dikker werd. Even in de koelkast gezet. En als het goed is, is hij dan nu hard. Yes. Nou, dus ik ga hem nu nog even leuk decoreren voor een foto. En daarna lekker opeten. Het leuke van de zomer is gewoon zelf bloemetjes plukken. En dan wel alleen bij ons eigen huis, hè. Jolaatje gaat even zelf boodschappen doen. Nou, succes! Zit ik hier en dan zit ik toch de hele tijd op mijn horloge te kijken. Oké, ze is nu al zo lang weg, Ik ben niet echt heel relaxed eronder of zo. Maar het hoort erbij, want ik moet het laten gaan. Dan kan ze zelfstandig worden. Maar waarom blijft ze zo lang weg? Gelukkig zie je ze weer. Bananen. Zo, Jola is weer op turnen. Ik verbaas mezelf er elke keer weer over hoe erg vaak ik kiele nog maar net op tijd ben. En het komt gewoon door mezelf, omdat ik altijd te laat wegga en gewoon verkeerd inschat dat fietsen gewoon super veel langer duurt. Wanneer je het samen met Jol doet. Wat een speelgoed hebben ze hier bij de Big Bazaar. Echt super veel, nooit gezien. Even een cadeautje halen voor het babytje van een vriend van ons. Nou, ik ben nu eventjes begonnen met eten maken. Want als ik Jola dan straks ophaal van turnen, dan staat het vast in de oven. En ik ga even lasagne te maken. Dus dat is super handig. Dan staat het gewoon al helemaal klaar. Turnen is altijd best wel tot laat, vind ik. Tot 6 uur. Dus voordat we dan thuis zijn en aan het eten zitten, is het echt wel meestal 6:30. En als je dan nog geen eten klaar hebt staan, dan wordt het nog veel te laat. En om 7:00 dan gaat Bart weer sporten. En om 8:30 ik weer. Dus ja, het is niet anders dan dat het even zo allemaal haastig moet. Maar vandaag dus niet echt haastig. Want vandaag maak ik het vooraf alvast klaar. Wat goed voor mij, hè? Hey, kijk eens. Ik zat dat ik net Jona naar turnen ging brengen. En dat ik nog heel eventjes zo om de hoek ging vloggen. Toen kwam er dus van die moeder zo de deur uitlopen. Echt met z'n vier of zo. En draaien ze zeggen nooit gedag of wat dan ook. En dan draait ze zich allemaal om en dan gaan ze je gewoon zo staan aangapen van... Huh? Oh, ik zie waterbommen. Wat is dat, een camera? Een camera? Jola heeft lekker buiten geturnd. Hoi! Hallo! Ga jij het opzetten? Ga je nu op hoe heet het? Als je dat wilt, zwaai maar even. Ja, turnmeisjes!
Lekker! Wij gaan ijsjes maken. En wel gezonde. En dan hebben we nodig blauwe bessen aardbei. En we hebben deze nodig. En we hebben stukken stokjes erbij. Zodat we ijskrieken in bevroren. Granaatappelpitjes, die gaan erin. Oeh. Sorry. Yoghurt. Mag er een, schat. Nou maar eentje. Een banaan. Een hele? Ja. Zo, dan heb je banaan, bessen, blauw bessen, aardbei en dan yoghurt. Fruit. En bevroren fruit moet je erin doen. Dat is waar we doen. En die rode dingetjes, die is ook echt goed. Dan een beetje meer. Hele mooie, hele blaadje. Hele mooie kleur. Tada! En dat gaan we nu in de ijsvormpjes gieten. De rest mag ik opgeven en morgen laten we die chips zien. Yoga. Heb jij ook lekker gesport, schat? Kan je dit zien? Bart zweet als een malle. Normaal zweet ik bijna niet. Maar ja, het is dan ook iets van 27 graden. Kom eens laten zien. Je body. Hier is nog een stukje droog, zie. Oh. Hoe komt de telefoon ineens op dit scherm? Oké, dit is heel vaag. Dit hebben we serieus niet expres gedaan. Blijkbaar heeft Siri dat wat we net aan het opnemen waren opgevat als... Ik zou er bijna van gaan blozen. Vreselijk. Ja. Ik heb helemaal niet... Mijn telefoon doet dat wel vaker met Siri. Je kind zou maar een iPhone hebben. Doe eens normaal, Siri. Dat is op dit moment niet mogelijk. Wat? Is het al zo laat? Jij bent met er eentje. Ik weet niet wat dat betekent. Als je wilt, kan ik op internet zoeken naar... Jij bent met een reetje. Reetje? Nou, hij is echt smerig vandaag, wat is Siri. Dit, hè? Reetje? Ik weet niet wat dat betekent. Als je wilt, kan ik op internet zoeken naar... Reetje. Nee, ga maar gewoon rappen. Oké, daar gaat hij. Alvast mijn verontschuldigingen aan iedereen met tere oortjes. Yo, yo, je bent vast glad vergeten. Of je wilt het toch niet weten. Maar met Siri's rap ontketend kan echt niemand zich hier meten. Yo, yo, Siri's sick assistent. De beste die je kent. Voor elke vrouw of vent. De vetste hulp op elk moment. Yo. Oh. Yay! Well Tristan, zoals Jo laat zo zeggen op zijn Engels. Well Tristan allemaal. Wij gaan lekker slapen. Tot morgen in een nieuwe vlog. En... vergeet je niet te abonneren hier als je nog niet geabonneerd bent. En anders gewoon tot morgen en bedankt voor het kijken. Doei!